Laat je lachen, dat viel niet mee deze wedstrijd. Nee, ik moet zeggen, we waren wel zeker zelfverzekerd dat in ons, de laatste wedstrijd, de trainingen, geven ons wel voldoende zelfvertrouwen in de wedstrijd. En ik denk dat we wilden een liefst afmaken in de eerste kwart wedstrijd. En dan zie je dat het komt juist of tegengesteld wat je eigenlijk wil. Ben je dan te zelfverzekerd of is het team te zelfverzekerd? Nou, ik denk dat ook ik en coachingstaf en alles best waren wel te. Misschien dat is het ook waar. Dus nu weer even met beide benen op de grond. Oh ja, nee, maar dat moet er wel sowieso elke wedstrijd opnieuw moet je beginnen. En dat is het wel zo. Dus we waren niet scherp genoeg. Gameplay was niet, zeker in eerste helft was het dat onder de niveau van elke speelster bij ons. En begon de stapje te laat overal. En ze waren scherper. Te veel persoonlijke fouten, te weinig rebounds. Is dat een goede samenvatting van de wedstrijd? Nou ja, je kan het wel op verschillende manieren deze wedstrijd benaderen. Maar in ieder geval is het wel zo dat als je niet scherp genoeg bent, dan waardoor je dan niet rebounds pakt. Waardoor je niet op tijd geld tijd geeft. Waardoor je niet op jouw man kan tegenhouden enzovoort. Dus waar het verdedigende, je ziet dat is gewoon weer vrij makkelijk 85 minuten. Maar dat moet er wel zeker verdedigend worden. En het is lastig spelen tegen een team met een hoop meiden boven de 1,90. Nou kijk, als je verschil maakt op de andere kant in een press, waardoor dat die twee grote meiden toch wel, je kan het wel zeggen, dat nadeel hebben van onze snelle mensen. Dan kan je dat goed compenseren. Want ik denk dat wij, ondanks dat we veel te veel punten tegen hebben gekregen in de eerste helft, hadden we veel meer op moeten scoren. En aan de andere kant, dan is er 15 punten verschil, dan is er nog steeds niet zoveel aan de kant. Maar binnen 10 punten blijven geef je al de tegenstander wel net even kans om terug te komen. Heb je ook goede dingen gezien? Ja, ik moet zeggen dat ik er niet zo heel erg tevreden ben over deze wedstrijd. Dus dat waren er niet. Natuurlijk, we hebben scoren vermogen en dat is het zo. Ja. Dus daar moet ik er niet op kijken als ze weer 80 scoren ergens. Dus dan kun je niet per se zeggen dat het goede dingen allemaal waren, want dat weet ik, dat kunnen wij. Ja, maar die andere dingen die wij vandaag niet hebben gedaan, maar wel ook denk ik dat we kunnen of moeten beter. Ja, die moeten natuurlijk volgende keer klaar zijn, zodat we dan weer scherp gaan spelen zoals wij dat kunnen. Oké, dankjewel.